En dan in staat de burgemeester bij jou in de tuin. We moeten toch hier. Heb ik al geregeld. Je bent erbij gelapt. Je bent Heb ik al geregeld. Nee. Welkom, decorandi. Van Jimme beide een grote verrassing. De heer Tefti zo mij Wopke erop uit in verband met koningsspelen in Burgum. Net zij bijzonder zo'n jou denken, maar dat wie het complot. En de heer van de Skaaf, je bent er direct in tunt. Want je zo'n joert een kijkje nemen achter de schermen bij het Ierpel Losspul. En de vreun is die vrouw hier bij jou thuis van een bakje koffie en zo'n erop uit. Maar dat komt later wel, denk ik. Het heeft zijn majesteit behaagd, vanwege de duur, uitstraling en betekenis van uw activiteiten, u, meneer Van der Schaaf, te benoemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. En ik denk dat het een applaus verdient. Ik wil vragen of u naar voren wilt komen. De heer Tefti stiet bekend als een behulpzaam en nuchtere helper. Doch maar gewoon. Dat zei dan een Marokkaanse Fries. Hè? En ik mag als burgemeester van Tietjerkstradiel de volgende plechtige tekst uitspreken. En dat vind ik een grote eer. Sjoen de termijn, uitstrieling en betjutting van al jouw activiteiten had het zijn majesteit de koning behagen, jou, heer Tefti, te benemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. En dat verdient een groot applaus.